Vandaag is het zondag 26 juli. Ik heb gekozen voor Giethoorn, het dorp zonder wegen, met alleen water en bruggetjes. Ik heb er veel over gehoord, maar ik ben er nog nooit geweest. Ik ben vroeg met de trein en de bus gegaan, ongeveer 1,5 uur reizen. Onderweg heb ik uit het raam gekeken, steeds groener, steeds rustiger, hoe verder ik van Utrecht kwam. In Giethoorn zelf was het adembenemend. Kleine huisjes met rieten daken, smalle kanalen en overal fluisterbootjes die langzaam voorbij voeren. Geen auto's, alleen het geluid van water en vogels. Ik heb een fluisterboot gehuurd, samen met een paar andere toeristen. De gids vertelde over de geschiedenis van het dorp. Het is ontstaan door turfwinning, eeuwen geleden. Halverwege de tocht hebben we gestopt bij een klein terras aan het water. Ik heb er een broodje kroket gegeten en genoten van de stilte om me heen. Zo anders dan Utrecht. Een eend zwom vlak langs de boot, alsof hij ook wilde meeluisteren naar het verhaal van de gids. Iedereen moest lachen. Na de boottocht heb ik nog door het dorp gewandeld, over de houten bruggetjes. Elk huisje leek wel uit een sprookjesboek te komen, met bloemen voor de ramen en bootjes aangemeerd bij de voordeur. Ik heb een aanzichtkaart gekocht in een klein winkeltje, om naar mijn tante in Rotterdam te sturen. Weer een echte kaart, net als laatst. 'S Avonds laat was ik weer thuis, moe van de lange dag, maar vol indrukken. Giethoorn is echt bijzonder. Ik begrijp nu waarom mensen het Venetië van het noorden noemen. Ik heb snel gedoucht en ben meteen in slaap gevallen. Morgen is alweer bijna het einde van mijn vakantie. Nog 1 dag vrij.